Welkom dames en heren, er staat vandaag een interland op het programma en we wensen u heel veel plezier bij de wedstrijd. Heet het stadion van Atletico Madrid nog het Estadio Manzanares, genoemd naar de rivier de Manzanares. Daar ligt het stadion namelijk in de buurt. Maar in 1971 kreeg het stadion zijn huidige naam. Ja, en tegenwoordig kent iedereen het stadion als het Vicente Calderón. En dit is de formatie waarin de ploeg van start gaat. Ze verschijnen vandaag in een klassieke 4-4-2 opstelling aan de start. Waarbij de twee spitsen voor de doelpunten zullen moeten zorgen. De ploeg gaat in deze opstelling van start. De ploeg begint in een klassieke 5-3-2 opstelling. Waar denk jij dat Paul Pogba vandaag toe in staat zal zijn? Hij is een groot talent en een belangrijke kracht binnen zijn ploeg. Hij weet zijn medespelers naadloos te vinden en hij speelt menig verdediging uit met van die korte passing. En daar gaan we dan. Maar eens kijken wat men vandaag allemaal van plan is. Ola Toivonen. Goed. Bergloop. Het is een doelpunt. Die bal verdwijnt keurig laag in de hoek. Technisch heel knap gedaan. Echt goed hoe hij die bal aanneemt en plaatst. Het doelpunt nu vanuit een andere hoek. De eerste bal gaat er vandaag in. Ola Toivonen, mooi onderschept en het gevaar is weer even geweken. Morgan Schneiderlin, Pogba. Slim onderschept door de achterhoede, die passeer je niet zomaar. Het publiek fluit is niet blij met die terugspeelbal. Wernblom. Ola Toivonen. Ze vechten om de bal. Ja, en nu? Die bal gaat over de achterlijn corner.
Marcel. Doet hij goed. Zo, die laat er geen gras overgroeien. Meteen een overtreding. Morgan Schneiderlin. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Een rollertje en die bal is voor de keeper dus. Ja, ik kan hem zo oppakken. Schiet! Knap afgeweerd. En die is uit. Hoekschop. Hij krijgt steun van een aantal medespelers. Pogba. Benzema met ruimte op de flank. Benzema. Hij heeft meerdere opties. Antoine Griezmann. En wat kan Frankrijk met deze hoekschop? En met deze treffer kwamen ze een doelpunt voor. En hij schiet hem vanuit de 16 met een geplaatste bal in de rechteronderhoek. Een doeltrap. Nee, het wordt toch een corner. Op de dreef en een schot. Mooi gedaan, slim paasje. Antoine Griezmann maakt zich wellicht al op voor een schot. Van die verdediger heeft hij geen last meer. Mooi uitgespeeld. Wernblom. Hij probeert de tackle. Pogba. Oscar Wendt. Hoe speelt hij dit uit? Hij heeft genoeg mogelijkheden. Oscar Wendt. Raak, hij zit. Van
vallen. Dat doet deze achterhoede speler af en toe. En dan nog een doelpuntje pakken ook. Ja, dit is nou het voorbeeld van echt zo'n aanvallende verdediger. Mooi om te zien. Laten we die goal nog maar eens bekijken. Benzema, Laurent Koscielny, het is een ingooi. Johansson, Wernblom, Larsson. Hij brengt de bal terug in de ploeg met die tackle. Prima gedaan. Antoine Griezmann. Ja, dat is uitstekend gedaan van de keeper. Hij heeft de bal klemvast. Hij schiet. Hij zit erin. Voorsprong is verder uitgebouwd. Het verschil wordt nu wel erg groot. Ja, ik denk dat de wedstrijd nu wel gespeeld is. Maar ja, je weet het nooit. We gaan nog een keertje kijken naar die goal. Die voorsprong begint wel erg groot te worden. Wordt daar goed verdedigd, zeg. Pogba. Geen controle, bal kwijt. Doeltrap voor de keeper. Hier zien we het doelpunt nog eens. Een afstandsschot met de vreef genomen, rechts in het doel. Larsson. En buitenspel. Larsson. Wat heeft hij voor ons in petto? De paas gaat diep en breed ook. Dit wordt menens. Kans op een counter. Waar komt die bal terecht? Wernblom. Slim onderschept door de achterhoede. Die passeer niet zomaar. Laurent Koscielny.
Terugspeelbal, dat vindt het publiek niet echt leuk. Laurent Koscielny. Morgan Schneiderlin. Houdt hij het hoofd koel? Wat gaat de scheidsrechter hiermee doen? De bal is alweer onderweg. Vrije trap snel genomen. Ben Blom. Antoine Griezmann. Laurent Koscielny. Antoine Griezmann. Het is rust hier en het bord geeft een verrassende score aan. De eerste helft heeft hij gewoon heel sterk gespeeld door Jury. Nou, zijn spel is een beetje wisselvallig om eerlijk te zijn. Hij zal natuurlijk blij zijn met dat doelpunt. Maar goed, die penalty die had er natuurlijk ook gewoon in moeten. Ze gingen wel met een voorsprong de kleedkamer in, Evert. Hij moet eraf en sukkelt met de staart tussen de benen van het veld. Ja, Evert, deze speler heeft duidelijk zijn dag niet. Het is maar goed dat de trainer hem in bescherming neemt. De rust zit erop. We gaan kijken naar de tweede helft hier in het Estadio Vicente Calderón van Atletico Madrid. Ze strijden om de bal. Ola Toivonen en naar de keeper. Bengtsson. Goed gezien, zeg, hij zag het gebeuren en deed wat hij moest doen om die bal te onderscheppen. Sissoko. En dan wordt er gefloten. Buitenspel volgens de scheidsrechter. Ik weet het niet hoor. Het zou een dure fout kunnen zijn. Larsson. Wat een waanzinnig schot. Hij ging duidelijk met zijn hand naar de bal en dus legt de scheidsrechter het spel stil. De scheidsrechter fluit. Zou hij een kaart gaan trekken voor die overtreding? Daar krijgt hij een gele kaart voor hoor. Hij zet zijn tackle te laat in en maakt daardoor een overtreding. Goed gezien door de arbiter. Wat hij daar deed was niet volgens de regels. De scheids heeft gelijk. Daar gaat hij. Dat is een goal! Een groot gapend gat nu tussen de beide partijen. Ja, het verschil wordt nu wel erg groot. We gaan nog een keertje kijken naar die goal. We kunnen de winnaar van deze wedstrijd nu al aanwijzen, uiteraard. Breed gespeeld in de hoop dat de achterhoede gaten laat vallen.
Toivonen. Sissoko. Hij is niet in zijn eentje. Ja, dit gaat goed. Wat gaat deze hoekschop opleveren? Goeie ingreep van de doelman. Vliegende keep noemden wij dit vroeger altijd. Pogba. Antoine Griezmann. Wernblom. Larsson. Benzema. Sissoko. Wordt dit een doelpunt? Goeie tackle. Ola Toivonen. Alles lukt bij hem de laatste weken. Inderdaad, hij is in grote vorm. Larsson. Steun. En het schot. Nou, hier staat hij wel een beetje bekend om, hoor, om die afstandsschoten. En ze gaan er vaak nog in ook. Maar deze niet. De scheidsrechter lijkt even te twijfelen, maar trekt nu toch geel. Ja, voor mij had hij hem op zak mogen houden, hoor. Dat was inderdaad een overtreding. De scheidsrechter heeft het goed gezien. Overtreding, gezien door de scheids. Frankrijk gaat een nieuwe speler in de ploeg brengen. Dubieuze tackle, maar de scheidsrechter geeft voordeel. Goed geplaatst. Benzema! Ja hoor, die hebben ze in elk geval te pakken. Die bal gaat erin. De keeper heeft al heel veel ballen tegengehouden, maar deze gaat het netje in. Ja, ongelooflijk. Hij heeft zo goed gekiept, Evert. Maar ja, je kunt ook niet alles tegenhouden. De goal vanuit een andere hoek. Ja, deze speler heeft echt een geweldige koptechniek. Ola Toivonen. Oh, ze zijn de bal kwijt. Op de wreef en een schot. Hij loopt keurig de buitenspelval in. Caballé. Jallet. Geen aanspeelmogelijkheden dus, maar weer een tikkie terug. Nou, dat is een mooie plek voor een vrije trap. De bal ligt er prima voor. Gele kaart. Nu moet hij toch gaan oppassen. Ja, zo stom. En een vrije trap op een gevaarlijke plek.
Hij gleed naar de bal, maar raakte de speler. Een overtreding dus. Gliding, overtreding. En met een zwaai richting de tribune gaat deze speler van het veld. Zullen we missen, Juri? Ja, het is toch een van de betere spelers vandaag. En zo te horen denken de toeschouwers daar ook zo over. Schot. Geen probleem voor de keeper, bal staat op de muur. Larsson, ja! Het is een doelpunt! Die bal zit erin. En de aanvaller is er als de eerste bij en krijgt zijn schoen erachter. Het doelpunt nu vanuit een andere hoek. Er wordt een eenzijdige pot vandaag. Benzema. En nu doorgaan. Eén goal is niet genoeg, maar zou wel het begin van herstel kunnen zijn. De Franse trainer besluit tot een wissel. Larsson. Ziet er gevaarlijk uit. De doelman werpt zich in de baan van die pegel. Larsson. Benzema. Daar had hij echt een open kans. Alleen de keeper nog voor zich. En de keeper pakt die bal. Ibrahimovic. Het ziet er naar uit dat de coach gaat wisselen.
komen wat dichterbij, maar ik denk niet dat ze het gaan redden. Nee, dit is gewoon een doelpunt dat te laat valt. We gaan nog een keertje kijken naar die goal. Ibrahimovic. Hij krijgt hem op de slot. En daar is hij dan. Weer een doelpunt. De wedstrijd kan ze nu niet meer ontgaan. De wedstrijd is gespeeld. Nog een doelpunt even, dus die anderen worden helemaal ingemaakt. We gaan nog eens kijken naar dat doelpunt. Spannend zal het vandaag niet worden. Marca Suecia in het minuut 90, nummer 10, Zlatan Ibrahimovic. Lacazette. Wat zal het zelfvertrouwen van de spelers een knauw krijgen door deze wedstrijd? Ja, dat denk ik ook. Ze zijn gewoon afgedroogd. En dat is nooit leuk. Ja, hij heeft fantastisch gespeeld. En het leek hem wel geen enkele moeite te kosten. Ja, geweldig. Hij heeft er gewoon twee gemaakt. Hè. Dus dat is toch knap. En hij barst van het zelfvertrouwen, dat zie je. Je ziet zijn medespelers ook opleven als ze met hem kunnen samenspelen. En ja, ik denk dat dat vandaag ze de zege heeft opgeleverd.